Zoveel ballonnen! Haal het oude gezicht weg. Maak het glad. Ogen. Teken pupillen en wimpers. Smile! Meng de verf. Het is een lichte klei. Maak een stijlvol kapsel. Fashionista's haar schittert met glitter. Roze ondergoed met een strik. Een kroontje bovenaan. Lola is haar hele leven al schattig. De kleine is het zat om alleen te spelen. Lee, ik verveel me zo. Baby, heb je honger? Ik zal wat eten brengen. Leni vertrok en Lola ging meteen aan de slag. Een tablet. Ik bestel de levering. Aha. Wie heeft de dieren besteld? Laat maar hier. Een paard rende naar de baby toe. Ik hou van paarden. Breng me naar het sprookjeskasteel. Lola rijdt op een ezel. Wow. Wat is hier aan de hand? Betaal alsjeblieft de rekening. Dat is veel geld. Lola is blij. Dit mooie haar moet gestyled worden. Neem een rietje. Ontwerppapier. Wikkel het in. Doe een deksel op. Doe het etiket erop. Lola gebruikt nagellak. Het zal de krullen herstellen. Baby Lola experimenteert weer met haar uiterlijk. Ik zal prachtige krullen hebben. Is er iets waarmee ik je kan helpen, zus? Yes! Je moet de krulspeld uitdoen. Makkelijk. Wat is dit op mijn hoofd? Je kunt beter rennen. Dit zou kunnen helpen. Een paar trekjes. Voilà. Kijk, het is nog erger geworden. Wat is dat voor geluid? Meiden, dat is geen haarlak. Dat is mijn chemisch mengsel. Dus nam ik deze. Oké, dan verzin ik wel iets anders. Het moet werken. Lola's kapsel is perfect na het nieuwe product. Prachtig. Bedankt, meiden. Geen verwarring meer. Ik neem dit nu. Nou, we hebben het verknald. Wat hebben we hier? Neem een vel schuimplaat. Schets de details. Knip het uit. Lijm een doos van schuimpapier. Gebruik een plastic cap. Knip een paneel uit gemetalliseerd karton. Knip het deksel uit. Er zijn vakken voor papier. Voeg een zwart inzetstuk toe. Bevestig het display. Rij je knoppen aan de zijkant. Plaats felle papier. Een gloednieuwe printer kan alles afdrukken. Lola is in de woonkamer. Ik wil meer van mijn portretten. Hoe gaat het ding aan? Aha. Wat is dit? Documenten? Oh, ik heb iets anders nodig. Laten we iets anders proberen. Lola verandert van positie. Een perfect model. En nu? Oh, goed gedaan. Prachtig. Ik hang nu overal portretten op. Yes. Woehoe. Deze printer is stuk. Zoveel foto's. Haar kamer hangt vol met portretten. Fantastisch. Het is nu nog mooier geworden dan we hadden verwacht. Maylee. Koet. Wednesday. Deze pop is goed genoeg. Kom terug. Oké. Okay. Ik ben klaar. Verwijder de make-up. Witte tanden met een twist. Bedek met een transparante nagellak. Wow, I like it. Lola is natuurlijk blond. Kleed het meisje aan in een jurk. Roze past bij haar. Trek een cape van bont aan. Lola is geweldig. Ik
Ik zal mijn fans een plezier doen met een nieuwe video. Hoi iedereen, hier is Lola weer. Yay, het is Lola, ik ben je fan. Wauw. Mag ik een foto maken? Laat ons model maar poseren. Wauw, je bent mijn idool. Hallo. Mag ik een foto van je maken? Oké. En nu een groepsfoto. Oh nee, je kan geen andere meisjes zien vanwege Lola. Ik denk niet dat we een normale foto kunnen maken. Iedereen ging weg en Lola bleef poseren. Ik ben te mooi voor ze. Hé, Lalilou, ik heb de materialen meegenomen. Nu hebben we een cirkel. We hebben er nog een paar nodig. Lichte klei zal ons glazuur zijn. Verdelen tussen de lagen. Heb je een standaard nodig? Kom op, natuurlijk. Omwikkel de taart met fondant. Maak bubbels. Bedek het met zoete hagelslag en fruit. Heerlijke kauwgomtaart. Lekker! Ik ben niet goed in koken, maar ik wil iets leuks doen voor mijn broertje. Verjaardag eens per jaar. Laten we beginnen met het receptenboek. We hebben deze ingrediënten nodig. Aha! Good. Meel, suiker, hagelslag. Genoeg! Een paar tellen en de taart is klaar. Zo roze en helder als Lola zelf. Niet kijken. Verrassing. Wauw. Mooie taart. Bedankt, zus. Zullen we het proberen? Yes. Zo lief. Jouw beurt. Oké. Lekker. Wat doe jij hier? Waarom ben je vies? Lincoln en Lola zijn blij met alles. Neem een geschenkdoos. Laten we een schabloon proberen. Knip krullende wanden uit. Leg het matras uit. Bedek het met roze stof. Verf de stokjes. Een prachtig hart. Hang de baldakin op. Maak sierlijke benen. Meer kussens. Het schattigste bed voor de echte prinses. Lola ligt lief te slapen in haar bed. Lola, sta op. Het is al ochtend. Ik wil niet. Het is zo school. Maak je klaar. Er is een plan. Ik zal doen alsof ik ziek ben. Lola, je komt te laat. Ah, wat is er met je gebeurd? Ik voel me niet goed. Bel maar als je iets nodig hebt. Ik wil wat lekkers. Natuurlijk. Ga je gang. Thanks. Snoepjes vulden het hele bed. Oh, als je beter bent, zal ik je temperatuur controleren. Wacht, zijn dit... Oh, verkralen. Jij kleine bedrieger. Maak je kamer schoon alsjeblieft. Het plan mislukte. Lola moest alles opruimen en haar zusje ligt lekker in bed. Doe handschoenen aan. Teken een glimlach. Omlijn de ogen. Speelse Lola ziet er schattig uit. Een toerist zat te chillen op een bankje. Hé, hey, kun je ons deze kauwgom geven? We zullen het nodig hebben. Omwikkel het hoofd. Maak een hoed. Wauw, een stijlvol kapsel. Schets de outfit. Laten we passen. Onze jurk is onberispelijk. Laten we een décolleté maken. Sierrijke kralen. Een lint. Een weelderige strik. Een kroon schittert op het hoofd. Lola is nu een echte schoonheid. Yes. Wat hebben we hier? Oh. De pot is leeg. Misschien is er eten in de koelkast? Wat gebeurt er? Het trekt naar binnen. Waar ben ik? In mijn keuken. Maar het is een complete puinhoop. De kinderen renden de kamer in. Wat is er met je aan de hand? Waarom ben je weer klein? Oh my god. Ben ik dat? Unbelievable. Yes. Wat het ook is, ik tolereer deze rommel niet. Hmm? Waar is mijn stofzuiger? Terwijl Lola bezig was met oppervlaktes, maakten de kinderen snel de vloer schoon. Prachtig. High five. En Mel. Zodra Lola de hendel aanraakte, verdween ze weer. Mami en papi zijn terug. Goed zo, meisjes. Je hebt alles in orde.
Maak de materialen klaar. Bevestig de houten poten aan een tafelblad. Breek piepschuim. Een paar handige lades. Kleur de tafel in turquoise. Maak een paneel met een spiegel. Versier met stoekwerk en een hart. Versier onze dozen. Delicate koptafel zou iedereen bevallen. Lola ging naar de badkamer. Ik ben gebeld voor een afspraakje. Ik moet mijn make-up opfrissen. Gelukkig dat ik veel cosmetica heb. Het is een vreselijke spiegel. Ongemakkelijk. Het is tijd om een bestelling te plaatsen. Hallo? De levering is er al. Uw tafel met een spiegel. Oh, dank u. Geweldig. Bye. Het is prachtig. Good. Het meisje zat comfortabel en deed haar make-up. Woe. Nieuw kapsel. Ah, ik zie er geweldig uit, zoals altijd. Ik moet gaan. Ciao. Meng luchtdroge klei. Wikkel er een kraal omheen. Bevestig de neus. Leuke theepot. Maak 3 klontjes. Nu hebben we kopjes. Voeg felle kleuren toe. Delicate bloemen. Bedek met nagellak. Bak in een ledlamp. Voilà, alles is klaar voor de thee. Lola kwam thuis met een kop aromatische koffie. Zo'n drukke dag. Mijn koffie! Oh no! Wat een slechte dag! Oh, is dit mijn babythee-setje? Ik moet het even grondig wassen. Thee. Net als in mijn kindertijd. Oh, heet water. Mijn nieuwe thee is vies. Wat een ramp. Neem wat polymeerklei. Wauw, wat is dit? Stop het in de oven. Tot dan, laten we koffie drinken. Klaar. Verf de figuurtjes. Een vogel en een hamster. Wauw, Gio zit binnenin en Walt zit bovenop. De huisdieren van huis Harry zijn zulke schatjes. We horen het gebrul van de motor. De ouders kwamen naar huis Harry. De kinderen zullen hun nieuwe vrienden geweldig vinden. Lily was meteen geïntrigeerd. Baby, speel met dieren. Baby, wees voorzichtig. Het zijn levende wezens. Je moet voor ze zorgen. Onze familie is bij elkaar. Alle 11 kinderen zijn blij om nieuwe vrienden te maken. Hi there. Laten we de pop opruimen. Wow. Draai de trommel. Kies ogen. Perfect. Teken een mond. Ik neem wat tanden mee. Deze glimlach is betoverend. Knijp in de stof. Nu hebben we lichte klei. Maak een kapsel. Een beetje nagellak. Lola's haar glanst. Oeps, ze kwam bij de glitter. Elegante handschoenen. Lange jurk. En op het hoofd een elegante diadeem. Lola houdt gewoon van roze. Laten we haar beter leren kennen. Welkom. Lola sloopt stiekem de kamer van haar oudere zussen binnen. Waar is de make-up tas? Ik moet me aankleden. Ruik lekker. Ik ga nu mijn wangen een blush geven. Mooie schoenen. Ze zijn een beetje groot, maar het is oké. Lola deed een paar stappen en... Oeps, ze verloor haar evenwicht. Haar broers en zussen kwamen op het schreeuw af. Wat is er? Het doet pijn. Ga zitten. Ik zal een gipsverband aanleggen. Mijn wedstrijd. Zo kan ik niet winnen. Laten we je gips versieren.
Dat is beter. En een bloem. Je zal zeker winnen. Lisa herinnert haar eraan dat het niet alleen een schoonheidswedstrijd is. Lola's familie heeft haar echt geholpen. Ze heeft nu haar kroon. Lola is de schoonheidskoningin. Kom mee. Teken ogen. Naar de tandarts. Perfecte glimlach. Wow. Ze sprong uit de stoel en verloor een tand. Kneed het eruit. Laat het verdikken. Maak een kapsel. Wacht, wat? Dynamiet? Het haar is tenminste perfect geel. Wat hebben we hier? Knip alles uit. Onze jas is klaar. Ze zijn te groot. Kort ze in. Nu hebben we een prachtige jumpsuit. Lana heeft een coole pet. Gereedschap is altijd bij ons. Yes. Lana is precies het tegenovergestelde van Lola. Ze is een ondeugende tomboy. Ik ben hier. Wat gaan we doen? Een theekransje houden met poppen. Ik speel liever met de jongens. Hé, jongens. Ja, nieuwe truc. Moet je dit zien? Wauw. Oeps, onhandige val. Wauw, dat wil ik ook doen. Oh ja. Ze zit nu in de wagen met pompoenen. Hallo, kikker. Laten we vrienden zijn. Lana, ben je in orde? Huh? Ik ben goed en nu heb ik een nieuwe vriend. Oh, hij heeft talent. De kikker kwam meteen naar Lola's kamer. Oh, een kikker. De zussen zijn helemaal anders. We hebben een nieuw klusje voor je. Wauw. Wat trimmen. Oh, hij is nu helemaal kaal. Kunnen we dit lenen? Hey. Laten we hem wat geven. Verf het haar. Lincoln heeft leuke sproeten. Maak patronen. Klaar. De kraag is op zijn plaats. Laten we een onderkant kiezen. Nee. Oh ja, jeans. Er ontbreekt iets. Ik. Het moet leuk zijn om in een gezelschap van 10 meisjes te zijn. Er is een regel in hun huizen, Harry. Wie het eerst op de bank zit, kies wat er gekeken wordt. Oh nee, Lola is eerst. Oh nee, alsjeblieft. Laten we ruilen. Ik heb een modeweek. Laten we eens kijken naar dit tijdschrift. Oké, neem het. Voordat hij tijd had om de popcorn te pakken. Oh, een vampiershow. Eindelijk. Kijk eens naar deze tv, Lucy. Vintage. Wauw. Oké, is die van jou? Eindelijk. Veel plezier. Knip een stuk piepschuim. Verf het paars. Voeg een ontvanger toe. Onze radio is bijna klaar. Knijp in de folie. Wauw, een draad. Draai de antenne. Eens kijken of het werkt. Er zijn zoveel spullen op zolder. Je kunt er spelen, liggen, lezen. Wat hebben we hier? Saai. Basketbal. Leuk! Nog een keer. Eerst rijdt hij op een hond. En nu ruimt hij op. Ga weg, spin. Oh, wat is dit? Een walkie-talkie? Wauw! Hallo? Hallo?
Welke planeet is dit? Niet waar. Hij heeft contact opgenomen met aliens. Audities bij Laliluland. Ik wil. Nee, ik. Oh, deze. Laten we naar de workshop gaan. Oké. Nieuwe ogen. Wow. Wenkbrauwen. Wow. Breng make-up aan. Oh. Kies haar. Leni geeft de voorkeur aan blond. Oh, ik moet nog naar de kapper. Blauwe jurk. Kraag. Accessoires. Leni houdt van meisjesachtige dingen. Ze droomt ervan om auto te rijden. Maar verkeersregels zijn moeilijk te onthouden. Oh, het is te moeilijk. Hé, hey, hoe gaat het? Probeer dit racespel te spelen. Leuk. Oh, het werkt niet. Het stuur vloog op de grond. Waarom werkt het niet? Stop! Ik bedenk wel iets. Hij bracht een kruiwagen mee. Dit zijn de barrières. Rij er maar omheen. Oké. Oeps, het stuur brak af. Auw, ouch. Probeer het eens met een krans. Het lijkt meer op een echt stuur. Wauw, Leni boekt vooruitgang. Hoewel alle barrières zijn geslecht. Nou, wat denk je ervan? Ze deed het zoveel beter. Iedereen is blij. Het papier is er. Schets alles. Wauw, dat klopt. Krimpmagie. Leni, mogen we een foto van je maken? Oké. Een paar minuten. Ik maak mezelf schoon. Let's go. Dat zijn veel foto's. Welke moet ik kiezen? Waarschijnlijk zonder die bril. Zet hem hiernaast. Nu kan Leni rijden. Ze rijdt. Haar instructeur is in de buurt. Oeps. Ik denk dat je nog niet klaar bent. Alsjeblieft, ik heb hier zoveel gedroomd. Oké, maar wees voorzichtig. Amazing. Natuurlijk. Dag. Yeah! Oh, ik hoop dat iedereen veilig is. Nu is Leni een geweldige chauffeur. Iedereen vraagt haar steeds om een ritje. Leni, breng je me naar huis? Please. Iedereen heeft iets nodig. Wil je me afzetten bij het huis van mijn vriend? Hi. Me too. Waarom heb ik de moeite genomen om mijn rijbewijs te halen? Hé, hey, is dit huis de herrie? Ja, wat kan ik voor je doen? Hier zijn de boetes voor Leni Loud. Wauw, hoe is dit gebeurd? No! Leni rende hem voorbij. Hey! Leni! Hey! Juffrouw, hier zijn uw boetes. Oh, ik kan dit niet geloven. Ik denk dat ik het maar moet leren. Wauw, vliegend schuimpapier. Knip de standaard uit. Voeg witte details toe. Hier een reageerbuis. Meer chemicaliën. Voeg een detail toe. Zoveel stoffen. Dit chemisch apparaat voor wetenschappelijke ontdekking is klaar. Lisa is echt slim. Ze creëerde een unieke formule in een laboratorium. Lisa, help me. Ik heb een puistje. Laat me eens kijken. Wacht even. Hier, ik zal Lalinol en Arlen en Tully mengen. Hier is de reactie. Ze doopt een spons in. Een druppel oplossing op een puistje. Oeps. Oh, ik heb een allergische reactie. Zoveel jeuk. Ik heb een ander idee. Clownneus. Veel beter. Jij vindt altijd een uitweg.
laatste snoepje. Oh, kunnen we dit meenemen? Oké. We hebben dit niet nodig. Verf het. Een andere kraal. Maak het etiket kleiner. SPF 800 zal Lucy's huid zeker beschermen tegen de zon. De familie Lout is op het strand. Iedereen is bezig met zijn eigen ding. Lucy verstopt zich onder een parasol. Ik wil mijn huidscheur behouden. Plotseling begon er een harde wind te waaien. Oh nee, mijn paraplu! Lincoln probeerde het in te halen, maar geen geluk. Ciao. Ah, ik sta in brand! Help! Dit zal helpen. Ah. Waarom schreeuw je? Ik heb zonnebrandcrème. Het zal helpen. Lucy kan met iedereen van het strand genieten. Opstaan, lieverd. Het is tijd om naar de werkplaats te gaan. Laten we een hoofd kiezen. Dit past Lisa. Kijk in de spiegel. Oh, ik zie niks. Sorry, we zijn het vergeten. Teken een nieuw gezicht. Herken je Lisa nu? Laten we een paar stukken stof uitknippen. Maai de helften. Doe een rok aan. Laten we een ketting toevoegen. Baby Lisa begint haar dag in Springfield. Marge Simpson wandelde met haar dochter in het park. Het is een mooie dag voor een picknick, vind je ook niet, lieverd? Waar ben je, Homer? Ik kom eraan. Oef, ik heb amper gesleept. Homer, waarom heb je dit allemaal nodig? Ik heb het gewoon nodig. Je zal het wel zien. Homer, heb je iets te eten gehaald voor de baby? Reken maar. Kleine cola, kleine frietjes. Oh. Waar is Lisa? Terwijl de ouders ruzie maakten, sloot Lisa vriendschap met de beestjes in de vuilnisbak. Oh, Lisa, je liet me zo schrikken. Oh, nee. Mijn eten. Laten we wat lichte klei nemen. Vergeet geen handschoenen te dragen. Voeg een druppel sinaasappelsap toe. Werk het samen. Maak een vissenlichaam. Voeg vinnen toe. 2, 3 ogen vooraan. Magische vis, waar kom je vandaan? Kijk en leer, lieverd. Ik zal je tonen hoe het moet. Papa gooide de vislijn uit en ving... Een krab? Woehoe, vandaag is mijn geluksdag. Maar papa, het is niet eens een vis. Oh Lisa, hoe kun je zoiets doen? Luister niet naar meneer Krab. Vang eerst zelf een vriend en dan kun je praten. Lisa wierp een vislijn uit. En plots zwom er een gemuteerde vis naar haar toe. Hij zal me toch niet opeten, hè? Nu begrijp ik de schoonheid van vissen, lieverd. Lisa ging terug naar de werkplaats. Hallo, hallo. Laten we ons hoofd kiezen. Dat is het. Dat is ons meisje. Het is tijd om een rode jurk aan te trekken. Oeps, de kralen zijn gevallen. Geen zorgen. Doe de ketting om. De tijd is voorbij gegaan. Het meisje is opgegroeid. Yes. Wow. Lisa besteedt al haar tijd aan studeren. Lisa, wil je gaan spelen? Spelletjes zijn tijdverspilling. Oh, alweer zoveel lawaai. Lisa, wil je met een bal spelen? Geen denken aan. Ik lees liever uit mijn boek. Nee. Maar wat is dit? Een regenboogpony? Wow, zo'n gast is het waard om afgeleid te worden. Dit is leuk. Lisa is goed in paardrijden. Sst, stil eenhoorn. We maken te veel lawaai in de bibliotheek. Plots werd Lisa wakker. Waar ben ik? Ik denk dat ik te veel gestudeerd heb. Laten we de kapotte pop een ander uiterlijk geven.
Hier is de doos. Stacy kijkt naar de kinderen door een doorzichtig raam. Iedereen is gek op deze nieuwe poppen. Homer bracht Lisa naar de speelgoedwinkel. Pap, je beloofde me een pop als ik hard studeerde. Oeh, is dat een telefoonnummer? Ik ben geen miljonair, maar papa, je hebt het me beloofd. Er kwam een monster in de winkel. Ben jij dat, Homer? Dat is lang geleden. Buddy, laten we gaan inhalen. Oh, wat was dat? Waar is iedereen? Waar is het monster? Wow, heb je hem eruit geschopt? Wauw, je hebt me gered. Hier, neem een nieuwe pop voor dat. Hoera, ik droomde over deze pop. Dank je. Ladilou's magie is het controleren van lichte klei. Voeg knopen toe. Bevestig een ring en een sigarettenhouder. Ik kan niet wachten om het te horen. Lisa's hobby is chess. Het is tijd om te oefenen. Lisa speelt graag saxofoon. Ze speelt vaak hard. Oh nee, niet weer. Oh nee. Mijn oren. Wow. Mijn kleine meid wordt zo getalenteerd. Knip de draad door. Vorm het karkas van de pruik. Laten we de schoenmaat opmeten. Wie vergat zijn pruik, neus en clownschoenen hier? Lisa was aan het relaxen en aan het lezen. Hallo, ik luister. Lisa, je zal dit niet geloven. Ik heb een briljante grap bedacht. Bart, stoor me niet. Zie je niet dat ik wacht op mijn bezorger met een nieuwe jurk? Oké. Ik wou je toch niet veel vertellen. Laat maar gaan, dank je. Ja. Yeah. Lisa, het is voor jou. Yes, mijn jurk. Oh. Wacht, wat is dit? Een pruik en clownschoenen. Dit is verschrikkelijk. Het moet een vergissing zijn. Haha, Lisa is een clown. Oh, jij snotaap. Je hebt me voor de gek gehouden. Je kan maar beter uitkijken. Uh-oh. Nu kan iedereen zien wie hier de echte clown is. Oh, no. Hallo, Lisa. Veeg je oude gezicht af. Lisa draagt een prachtige strakke jurk. Oh, ze heeft mooie ogen en wimpers. Lievertje heeft wat haar nodig. Lila of geel? Het antwoord is duidelijk. Een typisch kapsel zoals altijd. Wauw. Lisa is gewoon onweerstaanbaar. March organiseerde een picknick. We zijn hier vandaag allemaal om de beste school voor Lisa uit te kiezen. En hotdogs te eten. Niet nu. Lisa, lieverd, waar wil je naartoe? Nergens. Ik wil werken en mezelf onderhouden. Wat? Huh? Wow, het is heet. De picknick moet eindigen. En Homer liep met zijn broek in brand. Lisa, we moeten met papa praten. Wat zeg je ervan, Homer? Onze baby is al groot genoeg. Yes. Dank je, ik heb de beste ouders. Is het eten al klaar? Wat? Laten we werken aan wat hout. Zet het podium in elkaar. Plaats het paneel met de microfoon. Het wapenschild staat op het podium. Wie gaat hier spreken? Een paar jaar later stelt Lisa zich kandidaat voor de presidentschap. Goedenavond, kiezers. Oeps, het is een schandaal. Stop de camera's. Excuseer me, ik moet weg. Bye. Lisa ging naar haar kantoor. Hier is waar u om gevraagd heeft, juffrouw. Dank u, laat me nu alleen. Oh, ik ben zo moe. Ik hoop dat mama trots op me is. Ze wou altijd al dat ik succesvol was.
Laten we wat rode stof halen. Woesh, de jurk is klaar. We hebben een schort gemaakt. Dat zijn grappige ogen. Laten we wat rimpels toevoegen. Grappige lach. Vele jaren gingen voorbij. Geel haar werd veranderd in edelgrijs. Het hele Springfield houdt van onze schattige oude dame. De tijd vliegt. Een vredig pensioen is gekomen. Oma begon de schuilplaats in haar huis. Je zal hier veilig zijn, pluisje. Maar de katten zijn schichtig. De slechte maken er een zooitje van. Wat is hier aan de hand? Oh jeetje, je hebt zoveel problemen veroorzaakt. Hoe kun je boos zijn op die schattige gezichtjes? Maak de bodem van de snoepkom. Voeg een plastic bol toe aan de bovenkant. Wie heeft er snoep? Wij! Hoe lang zitten ze hier al in? Ze kleven aan elkaar. Lisa's kinderen en kleinkinderen kwamen haar bezoeken. Oh, en oma is in slaap gevallen. Laten we haar wakker maken en verrassen. Wat? Waar ben ik? Hoi, we hebben besloten je te bezoeken. We hebben je gemist. Oh, mijn lieverds, ik zal jullie wat snoepjes geven. Alsjeblieft, kinderen. Maar het zit zo, de snoepjes zijn oud. Wow. Een spin, sorry. Oh. Het hulpje van de kerstman wacht op snoepjes. Dat is al beter.